Un conversación con vida. Presentapa Germain. Conversación. Televidente e nos viewer nan que tal? Conta cuboso. Bem-vindo em outro programa Conversação com Vida. Me tá mais contento de tua reação com minha arranha de o primeiro programa que nós fazemos semana passada e me tá seguro que o programa que me vai apresentar hoje lota sumamente interessante e seguro é tópico que nós temos dengue dias dois programas nan que nós tá bezig te apresentar na bosso caminha nossa papel de vida, unificação de vida, sentir vida, que a vida significa. Então, me quero algo, uma palavra chiquito, pero com significação mais grande mesmo e com seguro nos turmes de Paranache. Então, hoje, para mim é prazer para mim por ir a conversação com uma pessoa que eu hoop conhecer eigenlijk dentro do mundo de produção, como camera operator, como producer, como uma pessoa que atrasa película corso, atrasa gente e produção corso, que apara su trás, que arriba corso no nível mais alto mesmo para o mundo cinematográfico. Então, me está papiando do senhor Dolf van Stapelen, que atrasa película e produção grande de Tula de Revolt aqui na Corso. Então, quem pode pensar que eu me conversar com o Dolf, pero não de parte de produção, câmera, que sei não, pero nós também papel de vida. Dolf, waarom gaan we over het leven praten? Ik heb nooit met jou een gesprek gehad dat niet over gaat producties en camera's. Het woord bieden, leven, life. Wat zegt die woord eigenlijk tegen jou? Ik weet dat een van de goeroes in India zei over het leven. Dat was the only purpose of life is living itself. En dat vind ik zo mooi. Omdat alles wat we in het leven doen, doen we met een reden of doen we met of denken dat het een reden heeft. En we denken er veel over na. Maar uiteindelijk is het leven, is het enige doel van het leven denk ik het leven zelf. Als ik jou zeg leven, wat is het eerste that comes to your mind? What's the first word or sign that comes to your mind? Ja, peace or love. En is dat wat jij eigenlijk elke dag meeleeft? Love, peace, in een wereld waar wij zoveel van het opposite eigenlijk meemaken elke dag? Ja,
En hoe doe je dat? Nou, dat is omdat ik begrijp waarom er zoveel verdeeldheid is, waarom de wereld zo gepolariseerd lijkt, waarom we het gevoel hebben van de dualiteit van de ik en de wereld en de ellende die zich erin afspeelt. Dus de dualiteit en de polarisatie en de verdeeldheid die we voelen als mensen onder elkaar en tussen groepen mensen in de wereld, tussen rassen, tussen al dat, is gebaseerd op een eigen perceptie van goed of slecht. En dat delen ze. Dus mensen die in een bepaalde gedeelte van de wereld zijn opgevoed, zijn met hun culturele waarden opgegroeid. En met hun maatschappelijk culturele waarden. En in een ander gedeelte van de wereld groeien mensen op met hun achtergrond en hun maatschappelijk culturele waarden. En dat hoeven niet per se dezelfde waarden te zijn. En dat zie je ook. Waar er conflicten zijn in de wereld, zie je dat die waarden botsen. Dus ik kijk eigenlijk minder naar het conflict, maar meer naar, ik begrijp de partijen die in dat conflict zitten. Omdat ze met hun eigen cultureel-maatschappelijke perceptie, dat is het enige wat ze hebben, kijken naar de wereld. En dat ook delen met de wereld. Maar meestal komt die conflicten naar je toe. Dus laten we zeggen, je probeert zo meer mogelijk een beter leven te leven, om het zo te zeggen. Dus meer positief te zijn, meer rustig te zijn, meer peaceful te zijn, zoals je net hebt gezegd. Maar het komt gewoon naar je toe. En hoe kan je eigenlijk, kun je zo doof zijn of blind zijn om het niet te laten, om wat om je heen gaat niet over je te laten overheersen? Hoe spiritueel moet ik zijn om dat buiten te kunnen houden? Want dat is ook part van het leven. Ja, ik denk niet dat je spiritueel hoeft te zijn. Ik denk dat de basis ligt bij dat je jezelf kent. En dat je snapt hoe jouw cultureel-maatschappelijke vorming is geweest. Want door die filter kijken wij. En zodra we kunnen snappen door welke bril of door welke filter we kijken naar de wereld, snappen we ook hoe wij de wereld creëren. Ja, want iedereen kijkt door een andere bril naar het leven. Ja. En als je snapt dat de wereld eruit ziet door jouw bril, snap je ook dat het leven eruit ziet zoals jij hem beziet. Dat is niet per definitie voor iemand anders waar. Want die kijkt het leven weer vanuit een andere perceptie, vanuit een andere bril. Dus ik denk op het moment dat je kan snappen dat de wereld eruit ziet zoals jij vindt of denkt dat hij eruit ziet, dat hij er ook zo uitziet. Het is een reflectie van je eigen waarden en normen. Dus ik kijk naar de wereld vanuit mijn cultureel-maatschappelijke achtergrond. En die kan botsen met iemand die uit een ander gedeelte van de wereld komt. Een ander gedeelte van de wereld kan ook mijn buurman zijn. Maar als ik snap dat ik kijk vanuit mijn perceptie, vanuit mijn bril, snap ik ook dat de buurman of de andere kant van de wereld eruit ziet zoals ik hem heb geleerd te zien. Is die manier van leven een manier om te zeggen dat met mij zal altijd alles goed gaan? Want ik leef in een wereld, ik zie door een bril dat ik zie geen problemen. Of die problemen komen niet op mij aan. Alles is op een afstand. Is dat een manier? Nou, nee, omdat ik denk dat het... ik denk nogmaals dat het inzicht of vrede of peace of love of al die mooie woorden zeg maar komen meer door snappen dat mijn mening van de wereld gebaseerd is op mijn values, op mijn normen en waarden.
En die normen en waarden dat jij hebt, ja. zijn ze vanaf je huis? Heb je ze meegenomen? Of heb je tijdens je opvoeding van jouzelf en je experience met de wereld heb je het opgebouwd? Dat is een goede vraag. Ik wist wel dat ik al van kleins af aan, toen ik 10 was of zo, vanaf die leeftijd, begon ik dingen te zien in het leven die ik niet snapte zoals ze werkten, zoals ze toen waren. Ik zag dat er veel problemen, veel oorlog, veel confrontatie, veel relatieproblemen. En eigenlijk van kleins af aan snapte ik al eigenlijk niet waarom mensen met al die emotionele problemen zaten. Want waar die mensen mee zaten, zat ik niet. Ik had dat gevoel niet. Ik had bijvoorbeeld die emotie niet zoals velen dat wel hadden. En op een gegeven moment dacht ik wel van, ik ben denk ik gek aan het worden. Dat ik veel dingen niet zie, of niet veel van die emoties heb die anderen wel hebben. En dat ik een blijer en vrediger beeld heb van de wereld dan de andere mensen. Volgens mij is er klopt er niet iets helemaal met mij. Dus het was eigenlijk omgedraaid. En van kleins af aan was ik eigenlijk al bezig met het praten met mensen over hun situatie. Hoe ze het anders zouden kunnen aanpakken. Als ze er op een andere manier naar zouden kunnen kijken. Dat hun visie zou kunnen veranderen. Waardoor ze zich minder emotioneel of minder problematisch voelen. Dus eigenlijk van kleins af aan zag ik al en zat ik al eigenlijk soms in de rol van mensen kunnen helpen met hun manier van kijken. Maar toen ik tiener was, zag ik ook van ja, maar ik ben wel een van de weinigen die dat zo ziet. Dus misschien klopt er iets niet helemaal. Dus ik ben op zoektocht gegaan. Een soort van spiritual zoektocht. Zijn er misschien bewegingen waar ik reflectie kan vinden met wat ik voel. Dus ik heb eigenlijk in mijn tienerjaren en in mijn 20er jaren heel veel spirituele organisaties en richtingen bezocht en gekeken. Als jong? Ja, en dat was ook raar, want als tiener was ik eigenlijk de enige die zich bezig hield met spirituality. Ja, want volgens mij tegenwoordig heb ik het nog niet zo. Ik zou het graag willen zien dat jongeren zich meer bezig hielden met dat. Ja, ik denk dat het ook nog niet. Kijk, je gaat pas het spirituele pad op als er vragen zijn, voor velen. Je gaat pas zoeken naar de betekenis van het leven als er dingen gebeuren in je leven die kwetsend zijn, storend zijn, die weerstand opleveren. Er zijn weinig mensen die, als ze zich gelukkig voelen, op zoek gaan naar iets wat hun gelukkig maakt. Ze zijn het al. Dus het gebeurt veel dat mensen die al in de problemen zijn of die zich psychisch beperkt voelen of niet gelukkig zijn, die gaan over het algemeen zoeken naar zingeving. Kinderen, denk ik, en of kleine of jongvolwassenen hebben nog niet genoeg referentiemateriaal om te weten dat geluk hun natuurlijke staat is en hebben ook geen idee waar ze het zouden moeten zoeken als ze dat niet voelen. Pas als we groter worden en we gaan meer leren van de wereld en we gaan meer begrijpen van hoe de mensheid in elkaar zit, dan gaan we denken, ik voel me niet gelukkig en ik kan daar wat aan doen. Maar als kind, als je niet gelukkig bent, dan zal dat wel zo zijn. Dan zal dat wel zo horen. Je accepteert het gewoon. Je accepteert het. Je hebt geen idee dat je daar iets aan kan doen. Dus als klein kind heb je misschien nog weinig referentie, weinig kennis om iets te doen aan de situatie. En gedurende je leven krijg je steeds meer aangereikt, steeds meer tools aangereikt waarmee je je leven zou kunnen verbeteren. Is het iets dat je constant met je inner zelf bezig bent? Verdiep jij in jezelf? Ga je helemaal in jezelf om te weten hoe je je goed voelt?
en wat er precies om jou heen gaat? Ja, dat hele zelfonderzoektraject heb ik inderdaad gedaan. Dus eigenlijk nadat ik op Curaçao kwam, toen ik 20 was of zo. Ik was er al mee bezig eind tienerjaren, maar toen ging ik de dienst in en zo kwam ik ook op Curaçao. En toen ik wat rust gevonden had op Curaçao, toen ben ik heel erg diep in die self-inquiry gedoken. Omdat ik toen terecht kwam bij een Indian teacher die eigenlijk mij dingen vertelde en dingen liet zien waarvan ik dacht, dat is waar ik mijn hele leven naar op zoek ben geweest. En ik begreep eigenlijk, en ik las boeken erover, en ik begreep eigenlijk niet waar het over ging. Maar ik wist deep down, dat is waar het om gaat. Dat is waar het over gaat. En dat was het boek van Sri Nisargadatta Maharaj, I Am Dead. En, hoe heet die boek? I Am Dead. Aha. I Am Dead, I Am. Aha. En dat gaat naar de essentie van spiritual enlightenment. En dat waren niet de woorden die ik nog had gehoord op die leeftijd, maar waarvan ik wel dacht, I think, als ik dat pad bewandel, denk ik dat ik al mijn vragen die ik heb in mijn leven, die gaan, de diepere vragen over leven, die zullen daarmee beantwoord kunnen worden. En toen heb ik zelf een leraar gezocht. Want op Curaçao waren er geen leraren die mij die antwoorden konden geven op die vragen van wie ben ik? Wat is de essentie van het leven? Wat is waarheid? En toen kwam ik toch in Nederland terecht. Toen ben ik eigenlijk gaan kijken naar de lineage van van die Indian guru. En toen kwam ik terecht bij een meneer in Nederland die in die lineage hoorde. En die heb ik, toen hadden we nog ICQ via de computer, heb ik hem opgezocht en heb ik hem een bericht gestuurd. Ik zeg, ik zit boordevol met vragen over het leven. En volgens mij ben jij de uitgesproken figuur om mij daarin te helpen. En zo ging het. En zo heb ik een jaar lang Hoe zie jij het leven? Mooi, groen, regenboog, echt een mooi blauwe hemel, bloemen, vlindertjes. Hoe zie jij het leven? Ik zie het leven denk ik precies hetzelfde als jij het ziet. Ik ervaar hem alleen anders. Dus als we het hebben over de outside world, zien we dezelfde dingen. Omdat ons brein zeg maar geprogrammeerd is om die informatie die we binnenkrijgen, om die dezelfde manier te processen. Dus wij als mensen zien dezelfde dingen, dezelfde objecten. Maar er zijn dieren. Alleen je laat het niet aan je komen zoals ik het misschien op mij laat vallen. Het hele leven rondom ons, met die oorlog, met die meningverschillen, met al die problemen. Ze tasten jou gewoon niet aan misschien. Nou, ze tasten me wel aan, alleen het kan soms maar 1 seconde duren. Omdat en daar refereerde ik net ook al even aan, ik zie het op een andere manier. Ik zie conflict op een andere manier. Ik zie conflict als een reflectie van wie wij zijn. Ik zie een conflict als een reflectie van wat we hebben geleerd wat goed en fout is. Het zal niet altijd zo blijven wat ik nu aan het meemaken ben. Ja, het is eigenlijk is je krijgt meer begrip voor wat er gebeurt. Omdat ik weet dat als ik weerstand in mijn leven ervaar, dat komt omdat ik sommige dingen niet kan accepteren of kan wel accepteren. En ik weet dat ik eigenlijk een accumulatie van informatie ben van vroeger en ik praat eigenlijk die informatie na. Dus informatie van mijn vader, mijn moeder, van mijn leraren op school, van de maatschappij om me heen, van mijn cultural environment. Dat is de informatie die ik gekregen heb. En dat is de enige informatie van waaruit ik kan praten. Dat is de enige kennis die ik heb. Maar ik weet dus ook de beperking van mijn mening daardoor. De beperking van mijn filosofie ken ik daardoor. Want wat ik zeg, is wat ik geleerd heb.
Dus ik ben eigenlijk een papegaai van mijn verleden. Nou, als ik wil begrijpen wie ik ben, moet ik weten wat ik zeg. En dus ik kan sneller zien in conflict situaties, maar ook in liefdevolle situaties, wat er gebeurt. Eigenlijk gebeurt er ik. Want op het moment dat ik iets liefdevol vind, is dat omdat iets incongruent is met what I like or what I know. En als ik iets hateful zie, dan is het because it's not incongruent with what I know or what I like. Dus what I experience is a reflection of what I know. Nou, en dat is eigenlijk de essentie van weten hoe de wereld er om jou heen uitziet, is een reflectie van wat ik heb geleerd, of het goed of slecht is, of dat het mooi of lelijk is. Of dat het, dus ik zie eigenlijk de wereld als een reflectie van mezelf. En we zeggen wel eens, of je hoort wel eens in spirituele kringen, alles is één. All is one. There's just oneness. In essentie klopt dat, omdat de wereld een reflectie is van mijzelf. Er is niks, de wereld verschijnt hier in mijn bewustzijn. En dat is het enige wat ik weet, is die experience of it, de ervaring ervan. En daar zit een diep geworteld weten. En ja, ik vergelijk het wel eens met als je leert fietsen. Je kan nog niet fietsen, maar als je gaat leren fietsen en je kan in één keer fietsen, you cannot undo cycling. Als je het helemaal kan je het en je kan het nooit niet meer. Nou, dat is hetzelfde met dit. Als je het eenmaal begrijpt hoe het zit, dan snap je heel veel andere dingen ook. Je had het over enlightenment. Wat eigenlijk, what does enlighten your day? When you woke up in the morning, what gave you to enlighten your day? What is the gift to look at to something that you say or think that this is what enlightened my day? Ja. Goeie vraag. Als ik 's ochtends de deur open doe, nou sowieso mijn vriendin, maar als ik de deur open doe en de zon die komt net op en die komt zo, die straalt zo de keuken in en die warme bries komt op me af, ja dan voel ik me helemaal centered. And then life kicks in. And life kicks only in the form of thoughts. Okay. Disturbing thoughts. And if you feel those disturbing thoughts arise, how do you give it a stop to stop that? Yeah. Just to sit and meditate, or sit and be in silence, because that's the only thing. But if you choose for a life that involves a lot of activity, that can lead to disturbing thoughts, you have to understand that you have to choose if you want to go on, if you want to be that life. Maar aan de andere kant, ook door meditatie of door in stilte te zitten, kan je zorgen dat de identification with the disturbing thoughts minder effect hebben op on your being at that certain moment. Maar weet je dat die disturbing thoughts heel sterk zijn, hè? Ja. Dus je moet echt een heel sterk zijn van binnen om dat te kunnen blokkeren. Dat bijvoorbeeld op dit moment
hebben we een heleboel noise around us that does nothing to have with the nature. Yeah. Cars passing by, people talking, Yeah. and there was a moment ago music in the background. Yeah. And so for me those are things that are that are coming to me, and there are negative things for me because I can concentrate on being peaceful, having a nice talk, and hear what the person is telling to me, so I know what I'm asking him about. Yeah. So how can I be so strength possible to close myself and to be in silence? For me it is impossible to sit 1 minute and to think about nothing. You know, I have something on my cell phone and it said it's time to breathe. And that's, oh okay, it's time to breathe. Yeah. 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 But I can't do it by myself. No, it needs practice. Just like me doing camera work in the beginning. Ik begon camerawerk bij jou te leren, hè, 22 jaar geleden. Bij Michael. Bij Ja, jullie. juist. Voordat ik mijn speelfilm maakte, I needed a lot of practicing hours. Maar dat was voor mij op dat moment, dat was mijn passie. Dat gaf mij voldoening. Als je rust wil in je hoofd, moet je oefenen. Maar er is iets anders. My true nature is silence. Het enige is dat mijn vijf zintuigen die alles om me heen waarnemen, they can cover the experience of silence. Dus wat ik moet doen is zorgen dat ik mijn zintuigelijke waarneming, het zien, voelen, proeven, horen, dat ik dat kan snappen voor wat het is. But once I identify with the content of it, then I get emotionally attached and attached on daily certain activities. Dus waar we naartoe moeten als we echte rust willen in onze wezenlijkheid, in ons zijn, zullen we moeten begrijpen dat rust onze ware natuur is, al. Als we echte rust willen, zullen we dus on perceptual reality, dan zullen we dat moeten oefenen. Dan zullen we moeten oefenen dat we, als we een lifestyle willen die rustig is, dan zullen we in die lifestyle moeten gaan zitten. Als we een lifestyle willen die heel erg vol is met activities, dan weten we dat we on perceptual level geen rust krijgen. Maar ik weet dat mijn true nature is happiness or silence or steadiness. And I cannot get disconnected because of a lot of things going around. My silence is already there in everyone's person, in everyone's being. But we feel disconnected by our sensual experience. And once we identify with our sensory experience, we get the feeling of disconnection. Dus by meditation and by being in peace, or getting in peace by meditation and by being in rest, we can activate or we can experience that inner peace. But inner peace does not come from the lack of sensory activity. Inner peace is what you are. But is it possible that your silent is not my silent? Yeah, that is true. Because we experience a different reality. Your reality is your reality and my reality is my reality. But we have one thing in common, and that's experience, conscious experience. What the experience is about is very different. But we do experience. We do have a conscious, we are consciousness. And your reality is just another image
appearing in that consciousness than my reality. Dus my objects that arise. Snap je? Dus jij kijkt nu daarheen, jij ziet iets anders. Ik kijk daarheen, ik zie iets anders dan jij. Maar wat overeenkomt is dat we allebei kunnen zien. Hoe denk jij, want jij hebt het meegemaakt sinds je zegt, sinds je jong was. Toen je nog klein was, heb je al ontdekt dat jij het leven op een andere manier begreep, laten we zeggen, begreep en zag. Maar de jongeren tegenwoordig, volgens mij, zien het niet zo. Ze leven wel voor vandaag, niet denken naar morgen toe. Maar wij leven en morgen zullen we zien. Was het niet beter dat de jongeren van tegenwoordig vanaf nu al die experience dat ze nou meemaken konden vertalen in het leven hoe het eigenlijk moet zijn? Nou, ik weet niet hoe een ander leven eruit zou zien. Ik denk dat dan begeven we ons op het pad van een goed of een slecht leven. Of een beter leven dan een ander leven. Want het kwaliteitsleven, laten we zeggen, van de hele wereld. Nou, laten we even een schatting doen over het hele wereld. Het kwaliteitsleven van meer dan 70% van de mensen die op aarde wonen is niet op zijn best. Oké? Om een heleboel redenen. Oké? De meesten niet omdat ze dat willen, maar het is omdat het is namelijk zo. Ja. Maar zou het niet anders zijn als wij vanaf jong meer wisten of meer begrepen of we het leven uit een andere bril konden kijken? Ja. Nou, het zou helpen. Ik weet niet of het een betere wereld zou worden, maar ik denk wel dat het helpt als... Kijk, het doel van Boeddha bijvoorbeeld was to end the suffering. And to end the suffering, you have to know who is suffering. Ja. En En daarom is suffering bij Boeddha heel kort. Ja, dus wat Boeddha zag was dat de suffering bij hemzelf zat en niet in de wereld. En ik denk dat als we inderdaad de jongeren zouden, of als we het educatiesysteem misschien wat meer zouden inrichten op de inner being dan op alles wat er gebeurt naar buiten, dat we misschien beter zouden snappen hoe de wereld werkt. We laten ons nu leiden hoe de wereld werkt en we raken disconnected omdat we continu naar buiten kijken. Omdat we niet geleerd hebben om naar binnen te kijken. En als we leren naar binnen te kijken, snappen we veel beter waarom het er buiten zo uitziet zoals het eruit ziet. Hoe kunnen we de jongeren leren, of how can we touch them to have a connection with their inner, om naar binnen te kijken, om een contact te hebben met je inner peace. Want je ziel eigenlijk is your inner thoughts. Dat is eigenlijk je ziel. Ik heb een paar boeken gelezen van A Conversation with God. Dat waren ook een van mijn eerste boeken, ja. Ja, nou, ik heb die hele serie gelezen en ik moet je zeggen dat ik na die boek 1, boek 2, boek 3 te hebben gelezen, had ik een grote conflict met het leven. Ja. Eigenlijk meer met wat ik ben gedomineerd van thuis om een religie, om religieus te zijn, om verband te hebben met katholiek. En waar eigenlijk ik die contact, ik vond die contact niet echt, begrijp je?
Dus ik was meer in de war na die 3 boeken. Ja. Want ik zei, God bestaat eigenlijk helemaal niet daarboven. Maar God is mijn inner thoughts. Dus wanneer ik helemaal in mezelf ga. En als ik mij op mijn... if I'm feeling peacefully, is omdat ik vandaag een goed persoon ben geweest. Ik heb gedaan hoe het moet. Ja. Dus ik heb peace met mezelf. Ja. En weet je, en op een gegeven moment ging ik trouwen. En toen was het een hele probleem weer met, ja, want mijn man was al getrouwd en dus die kon de kerk niet naar binnen. Dus het conflict werd steeds groter en groter van wat ik eigenlijk van huis uit heb geleerd. Ja. En eigenlijk, het is niet geleerd, het is gewoon gedoctrineerd dat je moet je eerste heilige communie doen. Je moet binnen een katholieke kerk trouwen en je moet naar de kerk gaan. En ik had eigenlijk geen contact met die God dat ze zeggen dat in de hemel zit. Ik had contact eigenlijk met wat ik van binnen voel. En ik vind het jammer dat, om terug te komen op de jongeren, dat ze gewoon niet even stil kan staan om te denken of om te zoeken of om te oriënteren. Wie ben ik precies, voor waar ik ervoor sta en hoe kijk ik het leven uit mijn ogen. Ja. Oké? Ik heb je gezegd dat ik niet rustig kan zitten. Het is moeilijk. Maar ik heb wel mijn stille momenten. Er zijn momenten, ik zit misschien met jou te praten, maar ik weet precies wat ik van binnen voel. Ik weet precies, ik voel me op mijn gemak, ik voel me helemaal niet op mijn gemak. Nou, dit zegt me niks of dit zegt me wel wat. Ik heb een feeling, ik heb geen feeling. Dus op een of andere manier heb ik wel mijn silent moment. Misschien wel met de televisie aan of zo. Maar ik heb het, want met jou, bezig met jou aan het praten, komen alle 3 boeken weer voor mij naar voren. En ik zeg, nou, ik heb mijn moment gehad. Nou, ik denk dat die 3 boeken, je geeft een voorbeeld van de boeken die mij ook geïnspireerd hebben tot waar ik nu gekomen ben. Dus ik vind het leuk dat je ze opnoemt. Kijk, de jongeren zitten in onze slipstream. Dus als we willen dat de jongeren bewuster worden of whatever we willen van ze, dan zullen wij ze moeten educaten. Dus ik denk dat een gedeelte van de verantwoordelijkheid naar de jongeren toe komt van ons. En op het moment dat de jongeren getriggerd worden om naar binnen te kijken, dan is dat omdat ze geleerd worden dat dat een opportunity kan zijn. En kijk, bij mij kwam het uit mezelf, maar heel veel hebben het niet uit zichzelf, maar je kunt het ze wel leren, net zoals op school rekenen leren en taal leren, whatever leren, kunnen we ze ook een filosofisch uurtje meegeven om ze in contact te brengen met de inner worlds. Wat verwacht jij eigenlijk van het leven nu dat jij op deze manier het leven ziet uit jouw ogen? Ik verwacht niks. Verwacht je helemaal niet om een peacefully life mee door te gaan? Een lovely life, happiness. Verwacht je dat niet? Nee. Leef jij een leven voor het moment van de dag? Ik ervaar het wel zo. Ik ervaar dat ik iemand ben die wel het altijd... Ik kijk niet zoveel naar gisteren en niet zoveel naar morgen.
Dat is een karaktereigenschap, daar heb ik niet zoveel voor gedaan. Maar dat is ook een Boeddha-lifestyle. Dat zou overeenkomend zijn met de Boeddha-lifestyle, Ja. maar ik merk dat mijn wezenlijkheid al zo werkt. Dus het is alleen maar mooi dat Boeddha dat ook toevallig ook had, om het zo te zeggen, waardoor ik wel herken waar het om gaat. Maar zolang je verwachtingen hebt en desires hebt, bevind je je op glad ijs. Omdat de kans niet altijd aanwezig is dat je verwachtingen of je desires uitkomen. Of dat ze gaan zoals je dat wil. Dus op het moment dat je een desire hebt van ik wil dat mijn leven zo gaat en het gebeurt niet zo, you create a disappointment at the same time. So if you understand your desires, you understand your disappointments. En dus een verwachting van het leven. Ik heb een beeld van morgen. That I understand. Ik begrijp dat het een beeld is. Dat het een projection is. A desired projection. Dus jij zou nooit een projection board opstellen. Met, oké, ik wil naar die huis toe komen, ik wil naar die auto toe komen, ik wil op een gegeven moment die camera hebben. Dat Had zal ik wel, vaak. Ik heb het wel. Dus het is goed dat je zegt. Je hebt het wel, but I'm not strictly identified to it. So if it's not going that way, it's not a problem. Oké. Snap je? Oké. The only board I'm placing now is a billboard with the ashram on it. Oké. With an arrow that way. Oké. For anyone who wants. But that's a dream also. That's dreaming for something that you want to come true. That's wanting that by a month or 2 months that a lot of people will come to you so you can talk them, learn them of how to live, how to live a real life. Is that it? Yeah. Yes. There's only one thing. It's not a dream. Because I've never dreamt it. I've never seen it before. And how do you come to it? It happened. So ik doe deze teachings, these non-dual teachings, doe ik al 10 jaar. De retreats, die spiritual retreats, doe ik al een tijdje. Maar nu merk ik dat mijn gevoel, waar ik naartoe wil, wat je zegt, meer is. Het is niet meer in de rat race. Het is niet meer het najagen van dromen. Het is niet meer, ik wil niet nog een film maken. Ik heb niet het gevoel dat ik een grotere camera moet kopen. Dat ik eigenlijk, I outgrew that phase. And I grew into a new phase where I want to share the mindful thought or the Buddha mind to people who are seeking that Buddha mind. And if they feel me as their as the one who they can ask for or to be with, daarom heb ik die ashram opgezet. En ik zie de ashram niet als een enorm grote hotel waar allerlei mensen komen, maar het kan er ook één zijn, als er maar één is die intrinsiek geïnteresseerd is in de Buddha mind, in de self-inquiry, then it's that one. Denk je dat deze leven, het manier van leven, je een betere gezondheid kan geven? Waarom vraag ik dat? Want door te leven op die manier dat het meeste van ons hier leven met ons bezighouden met alles wat er om ons heen gebeurt, met al die stress. Misschien is het niet iets dat eigenlijk naar mij toe komt, maar het is gewoon doordat het op mijn eiland gebeurt, of doordat het in mijn buurt gebeurt, of met mijn vriend of vriendin. En het geeft me gewoon stress. Ja.
En stress maakt je ziek. Denk je niet, is het niet zo dat door het manier van leven van jou, die biba ebida ku abo te biba, te pone ku abo te biba mas largo? Ja, kijk, rust geeft ontspanning in je lichaam. Less tension. The mind creates a lot of tension in the body and can conflict in many ways. Het is niet dat je als je een ontspannen mind hebt dat je niet gevoelig bent voor ziektes of voor ziek worden. Maar absoluut is een rustig mind bestaan heeft absoluut zijn effect op je physical. Dat gaat samen. Dat is één. It's one biology. And if something goes wrong here, it goes wrong there. En dat is het effect wat het heeft. How do you enjoy life? I enjoy life. I don't know what to do about it. You enjoy life every moment of it? No. Nee, zo is het niet. Het is niet dat ik one blissful bag of meat ben of zo. But there's a understanding. There's an understanding of how life portrays. And that understanding gives me the liberated feeling. Liberation, that liberation where people talk about in the end of the search. That's a free feeling. It's free because you understand it. You understand like I said, if you understand who is looking, you know what the objective is. Dus de wereld en degene die kijkt is voor mij niet gescheiden. Het klinkt een beetje moeilijk, ja. Maar there is geen separation. Dus there is no separation between me and what I'm seeing and what I experience. There is no separation between your seeing and the world. Yeah. But there is a separation between your seeing and my seeing. Yeah. Because I'm experiencing it on a other way. Yeah. I'm seeing it on a other way. Yeah. But do I need to think that we need to live, much more people need to live the way that you people are living? No, it's if they want to, but it's a very specific. The world will not be much better with much better people, much better mind thinking of the people if we were living the life that you people are living. Yeah, maybe it will be with less conflict. More peaceful. But as long as we see ourselves as separate, we will see there's a me and there's a you. And we will not, we zullen het dan niet eens met elkaar zijn. Ik zie jou wel als object, als vorm anders dan ik. But you're a reflection of my being, my consciousness. Dus daar zit geen verschil. Maar zolang we elkaar blijven zien als verschillend, dan zal er ook verschil zijn. Dan gaan we praten over ras, dan gaan we praten over achtergrond, dan gaan we praten over... Ik zie het niet zo. Ik zie dat we allemaal vanuit dezelfde aarde groeien. En ik zie het als een appelboom. Dit is één boom, er zitten heel veel appels aan. De appels zijn in essentie van hetzelfde gemaakt. Ze zien er alleen anders uit. Maar we komen allemaal van dezelfde boom. Maar als de ene appel tegen jou, een andere appel gaat zeggen, jij bent groen en ik ben geel en daardoor ben ik beter of niet beter. Dat is on that level we operate now. We don't operate from the level of consciousness. We operate on the level of objectivity.
And as long as we operate on the level of objectivity, we will be apart. There's a distance between everyone. And if we operate and think on the level of consciousness, there is no separation. There will be separation in form, but not in essence. How do you see the last day of your life? How do you want to see the last day of your life? Sitting on the porch with my girlfriend on the ashram, enjoying the view. And your last minute thoughts? I hope I don't have thoughts. I hope I would be thoughtless, because then I would go without conflict. Thank you, Dolph. Assim é que nós chegamos na final de outro programa, conversação com vida. Minsa, me te quero comigo tenho conversar com o Dolph mais. Nós verdiepen nos mais hopi riba e estilo de vida que nós como eu digo só nós boneriano nang tawak nós arubiano nang turco tawak nós hopi de nós não tá consciente de por viva vida mais tranquila, dor de busca nos mês de nos mês. Se me porta explicando é bom. Nós tá viva vida maneira nossa papel ori, nós tá com vida hopi ligeiramente, hopi oppervlakkig. Nós não tá busca o centro de vida. Então porta se nós cada busca o centro de nos mês. Para quem nós está, então Kiko eigenlijk realmente nós como gente tá para pé e Kiko nós que mirador de nós wowo nang, porta nós lotava também o ser humano, nós lotava também minha vida. Danke para compartilhar conosco em programa aqui e lota interessante para mirar vosso comentário nang e diálogo nang riba e tema de conversação com vida. Te outro semana com Deus que. Bye bye. Essa aqui estava conversação com vida. Presentava Germaine. Sintoniza-nos outro semana para uma edição nova de conversação com vida.